Ik ben Inge Meijer en ik ben mijn artistieke praktijk begonnen. Of het is begonnen, er is een soort spark ontstaan toen ik werkte in een café. En er waren hele bijzondere mensen en dat waren kunstenaars. En ik voelde echt een soort aantrekkingskracht naar deze mensen. Van wie zijn dat en wat doen ze? En... Hi, I'm Malte. I'm a German artist. Right now I'm living in Düsseldorf. I grew up in a household, I say, that was very art conscious, let's say. My mother, she is a painter. My father was an architect. Ik kom zelf niet uit een artistiek gezin. Ik ben zelf eigenlijk nooit met mijn ouders naar een museum geweest. Dus dit was mijn eerste aanraking met kunstenaar zijn. Punt. At first, when I did the video, it was a lot of people thought it to be really creepy. And then I wanted to get away from this just being creepy to being also, let's say, productive or generating something positive also, maybe. Because I was never thinking of it to be creepy. I was thinking of it to be weird, to be kind of funny also in some ways. Als kind zijnde groeide ik deels ook op de boerderij van mijn moeder. Of in ieder geval mijn moeder is opgegroeid. En zij zijn heel geïsoleerd opgegroeid. Dus dat is ook heel erg voelbaar. Dat de relatie tot het land waarvan ze leefden is heel erg voelbaar. Ook de vervreemding tot de omgeving of tot het land / aarde. Well, key themes. I mean, I'm interested in the human being as a creator, I think. Mijn stijl. Mijn god, ik denk dat ik die niet kan beantwoorden. Komt het antwoord? Oké, dan is dat het antwoord. Say one example is, you know the Vacanti mouse, the mouse with the ear on the back? It's human-made, it's like a Frankenstein, you know? It's like there's no purpose of it having a human ear on its back. So it's actually kind of like a sculpture, you know? It's designed that way, you know? It's a mouse designed with a... And this was such an absurd example of how you can do science, you know, that I thought it would be nice to Frankenstein these pieces together, you know, in my work. Mijn rol als kunstenaar gaat over het zoeken naar waarde en waardebepaling. En ik voel een aantrekkingskracht tot dingen die niet altijd van veel financiële waarde zijn. Als kunstenaar kan ik waarde geven of licht schijnen op dingen die misschien in eerste instantie niet zoveel waarde hebben. It doesn't really have a role. I mean, art is not supposed to do this. Art can be really many things, you know, and then there's not really a purpose for it, but it will add to society in a way, I think. Bijvoorbeeld de planten die ooit in het Stedelijk Museum stonden. Dus die hebben heel lang, zijn die onderdeel geweest van heel veel tentoonstellingen. Maar ze hebben helemaal geen plek gekregen in de geschiedenis van het museum. En als kunstenaar kan ik dan waarde geven aan die planten. En daar dus letterlijk licht op schijnen. So I don't draw, I don't make any sketches. I have kind of like, if I'm doing something like this, it's I have an image in my head and I get it to as close as possible to it. Er is eigenlijk geen begin. Er is een continuïteit van interesses en die vertakken zich de hele tijd. En je bent eigenlijk een soort magneet en iedere keer blijven daar dingen aan kleven. En die ga je dan volgen. En dan kom je op plekken, of je ontmoet mensen, of je leest dingen met dat magneet.
En daar komen dan ideeën uit voort, meer concrete ideeën. En zo'n concreet idee ga je dan uitvoeren. I had one of these body pieces I had printed once, and then I added clay to it just to make it stand. And then came the idea of these, the yellow parts you see in the back, to add them to the actual sculpture. And then I did little parts of clay, and I 3D scanned them and added them to the sculpture. And then I wanted to have a third element to it, which was the ball-shaped things, or the exhausts you see, because I wanted to add a more industrial look to it, or something that comes from industrial design, is very refined, and I wanted to add this also. So you have kind of like the man-made body, then you have like the hand-shaped, really quickly shaped, Play-Doh thing, and then you have more like an industrial thought in the insets you have. Dit is wel een heel... Ja, het verval van de mens. Het is zo groot, dat ik weet niet of het daarover gaat, maar het gaat heel erg over verval van het vlees. We zijn ook gewoon van vlees. Wij zijn ook vlees. I like to add video to the sculpture because I think it's beneficial in, the video has, or my video is very reduced, let's say. It's actually just like maybe a photograph almost, with very subtle movement, or, very few things happening. And sometimes it's kind of like machine-like, always repeating body parts or something. Wat ik hoop dat mijn werk kan bieden, is een moment van stilstaan. Een moment van... Stilstaan is misschien niet het juiste woord, maar meer een moment van stilstand. Even een moment om adem te halen. En opnieuw te kijken naar wat je ziet. I think there's a connection you make in your mind between what you see on the screen and what you see in the sculpture. And then it adds, maybe it's like an idea of movement or an idea of something happening, something like that. And I think it's beneficial. Heel lang heb ik beelden verzameld van mensen die hun plant aan het verplaatsen waren, of een boom die verplaatst werd, of iemand in de trein met zijn plant. En iedere keer op dat moment als ik dat zag, moest ik even stilstaan en denken van, wat gebeurt hier nu? Oh, een plant die voorbij komt rijden, of een plant die op een fiets. Hè? Zo, dus even zo'n moment van dat je even stilstaat en denkt van, wat zie ik nu en waarom vind ik dit? Ja, waar kijk ik naar? En dat is dus de inspiratie geworden voor het videowerk over de boom die verplaatst wordt. Een boom zou namelijk uit zichzelf nooit gaan rijden. En het legt... dus het is gewoon een goed beeld. I think it's both about artificiality, but a very different approach to it. But this is kind of where we connect, I think, Wat ik hoop dat deze tentoonstelling teweeg kan brengen, is toch gewoon verdieping. En stof tot navoelen, nadenken en reflecteren op het hier en nu. My work stops here. If I'm gone sometime, the work will stand for itself. You never know. I always think about how in the future, like 1,000 years, they dig out something like this. And then what is it?
I mean, is it is it like a religious symbol from back then? Is it somebody who made a joke? Is it, something like that? This is what interested me. So if you have too much, in my eyes, if you have too much message, this will get lost on the way. In the end, this is all that stands to me.